Sa moet de nieuwe dairy campus erin van de tijd uitkomen te zien. Maar een soort ruimte voor nieuwe stallen en onderzoeksapparatuur. Vanaf januari zijn we bezig geweest om deze stal te bouwen. En achter mij ziet u een aantal blauwe bakken staan, waar straks de koeien ieder voor zich het voer krijgen wat ze toegemeten krijgen. En we kunnen exact bepalen wat ze dan van opnemen. En dat is ervoor om, de fabrikant van voer wil graag weten wat die koeien presteren met het voer wat ze opeten. Troch het wiertewaar van de laatste tijd had de bouw wat vertraging oproen. Al had de bouwer daar wel rekken mee houden. Uiteindelijk willen we hier in januari met de koeien gaan werken en dat kan. En de beton die storten we wat later en daar hebben we in de uitvoering van ons proefwerk niet zoveel last van. Maar met de opening is alles perfect klaar. Netjes steende dat er in de beginfase van de nijbouw vast bezuinigen worden moest, klinken nou positieve loerden over de vooruitgang van het bouwproject. Dit is wat inherent aan dit soort grote projecten. Je moet eens wat heroverwegen, je moet de centen nog een keer opnieuw tellen. Maar ik denk uiteindelijk dat we trots kunnen zijn wat we nu gerealiseerd hebben. Er moet nog het nodige gebeuren. We zijn nog aan het bouwen, begin volgend jaar. Maar ik denk uiteindelijk dat wij hier met z'n allen heel trots kunnen zijn op wat hier gerealiseerd wordt. Onder de bouw werk je 40 bedrijven mee. Zo'n 10.000 bezoekers in het hier moeten in de nieuwe dairy campus hoe de vlier komen. Studenten kunnen daar dan leren van de nieuwste technieken. Het is hoogwaardig onderzoek wat hier gebeurt en het moet kwalitatief op een goede manier ook uitgevoerd worden. Dit is net een normale stal. Dit is geen normale stal. Als wij een stal zouden bouwen voor 500 koeien in de praktijk, dan zie je niet zo'n stal als achter mij. Echt het unieke van dit centrum is dat alle partijen samenwerken aan de toekomst van die melkveehouderij. Of vanuit onderzoek, of vanuit onderwijs, of vanuit praktijkleren. We doen het met z'n allen samen. Voor els die het nieuwsgierig worden is, ai maaien binnen de iepen dagen van de vernijde dairy campus.